Straks toelichten, dat doet de voorzitter van de jury, Harry Draaier. Samen met Jaap Boersma en Frank Jespers, de juryleden. En als ze straks opgesteld staan, dan willen de fokkers en eigenaren erbij. Ik hoor de muziek alweer. Binnenkomen nummer 2, 18, 24. Vervolgens 41. 46 is daar. 59. Dan 67. Catalogus nummer 72, 81, 98, 129 en 140. De groep is compleet. Ja, dames en heren, goedemorgen. Hierbij dan de uitslag of de presentatie van de hengsten die aangewezen zijn voor de verrichting. We zijn begonnen donderdag met 82 hengsten en hebben in onze ogen daar 23 fijne paarden voor kunnen aanwijzen of kunnen uitnodigen voor het verrichtingstraject. We beginnen met nummer 2, dat is Keijen, een jonge Dries Feitse. Het is een zeer rastypische, correct gebouwde hengst. En die liet zich in alle bezichtingen heel goed zien. Hij kan goed stappen en draven en ook in de galop scoorde hij heel goed. Opvallend van deze hengst is het gebruik van het achterbeen. Gisteren liet hij ook een hele mooie presentatie zien, fijn gedragen en mooi opwaarts bewegend. In december heeft hij nog een mooie IBOP gehaald van 81,5 punt. De moeder heeft ook een goede ABFP-test gelopen met een 7,5 en 8. Heeft ook een sportindex, de hengst van 103. Een goede fokkende moederlijn. Hij komt uit de bekende Namkelijn van Wijlen Foeken van der Velde. Waaruit al heel veel hengsten voort zijn gekomen als Beert, Lodewijk, Jorn, Sapen en Bartelt. We hopen dat hij in elk geval een mooie verrichting mag afleggen. Gefeliciteerd. En nog zet met 2 winstpunten, zegt Pieter. Pieter, het is geweldig. Dan komen we nu nummer 18, de Norbert, keer Velle. Hij komt uit een kroonmerrie. Hij heeft veel ras, is correct gebouwd. En wat opvalt zijn mooie, sterke bovenlijn. Heeft een hele goede presentaties laten zien. Kenmerkend van hem is een goede galop met een heel goed achterbeengebruik en veel schoudervrijheid. De draf is mooi gedragen. Heeft goede fokwaarden en een sportindex van 102. Komt uit een goed fokkende, predikaatrijke moederlijn, waarin een aantal paarden voortkomen die goede IBOP's hebben afgelegd. Grootmoeder Inkebe is van Rijet, is stamboek preferente presentatie. De moeder heeft ook een IBOP van 77 punten
De stap verdient in Ermelo nog wel even de aandacht. Maar we zijn mooi dat we hem kunnen aanwijzen. Een succes in het verrichtingstraject en gefeliciteerd. En dan komen we nu bij zaken. De Zipke. Stersporthengst uit een Jaspermoeder. Het is de eerste zoon van Zipke in de verrichting. Het is een aansprekende hengst. Met ras, correct van bouw, met een sterke bovenlijn. Hij heeft zich in Drachten positief ontwikkeld. Want wel hebben we nog wat moeite met zijn ABFT-test gehad. Want die was wat aan de lage kant. Maar gezien zijn presentatie die hij steeds heeft afgelegd. Met een positief in zijn achterbeentechniek. Met veel buiging. En ook mooi steeds bewegend vanuit het achterbeen. Met een goed lichaamsgebruik. Hebben we met elkaar besloten als inspectie of als jury. Van ondanks die lage ABT-test willen we deze hengst toch nog eens een keer kans geven. Hoe hij zich in het verrichtingstraject zal afwikkelen. Dankjewel. Stap heeft voldoende ruimte en kan wat meer buiging tonen. De moederlijn kan misschien wat overtuigender. Maar Zaken komt zelf uit een tweede premiemerrie. Uit deze lijn komt ook Tetse 394. Hij zal dus in zijn verrichting overtuigend moeten presenteren om zich waar te maken. Gefeliciteerd. En dan komen we nu bij Ties van Bartlehem. Het is een Fabe uit een karstmoeder. Een halfbroer van Romer 493, die we vorig jaar hebben aangewezen. Ties is een 2 jaar terug alweer. Ties is een mooie, luxe, jeugdige hengst die goed in het Friese type staat. De rug is iets gezonken. Hij heeft steeds een constante en een aansprekende presentatie laten zien. En vooral in zijn manier van beweging maakt hij zich heel mooi. De stap beweegt hij goed door het lichaam. En in draf heeft hij een goed gebruik van het achterbeen. Het is een heel compleet paard. Heeft een lage verwantschap wat hem extra interessant maakt. Grootmoeder is een preferente stermerrie van Naan. En daarvoor zit weer een preferente merrie van Frederik. Hij moet zich waarmaken in het verrichtingstraject. Gefeliciteerd. En dan komen we nu bij nummer 46. Geert van Gorsveld, een Anne uit een Beertmoeder. Geert van Gorsveld is een mooie, ook zeer aansprekende hengst met een mooie voorhand. Voor rassenbouw heeft hij ook hele hoge cijfers gekregen. Hij kan wat meer oprichting in de draf laten zien, maar hij loopt wel met een hele goede techniek en met veel schoudervrijheid. Aan de hand liet hij heel mooi zien dat hij heel vast kan lopen met veel cadans in zijn manier van beweging. Heeft veel ruimte. Glop kan wat overtuigender. Dat moet hij maar in het verrichtingsonderzoek waarmaken. De heer van Gorsveld heeft een nette fokwaarde van rond 6 en komt uit een tweede premiemerrie van Beert. Grootmoeder Imke van Gonde is een stamboekmerrie van Sapen die heel goed fokt. Heeft van de 3 sterwaardige paarden al 2 eerste premiemerries. En hij komt uiteindelijk weer uit de bekende Vestalijn. Gefeliciteerd. En dan komen we nu bij nummer 59, Vorst van de Heemstede. Dat is een beert uit een Itsmoeder. Vorst van Heemstede die viel ons steeds op door zijn zeer aansprekend type. Hij is zeer correct van bouw, met ruim voldoende ras en uitdrukking. Een heel mooi, stoer paard. In Drachten viel hij in de kooi op door een sterk optreden in de draf. De afgelopen dagen was zijn optreden ook zeer positief. Kan gemakkelijk galopperen, heeft een goede draf met veel balans en een groot zweefmoment. De moederlijn kan wat overtuigender. Hij zal zich dus ook in het verrichtingsonderzoek een goede verrichting moeten afleggen. Gefeliciteerd. Ja, dames en heren, nu komen we bij misschien wel even een bijzonder paard. In die zin bijzonder. Tarok Hellamose. Een Anders uit de Anton. En is gefokt in Denemarken. En we kunnen wel eventjes
direct misschien een klein applausje, want het is heel mooi voor deze vereniging uit Denemarken. Die hier vertegenwoordigd zijn met 2 hengsten in deze groep. En vandaag, of tenminste dit jaar ook, hun 30-jarig jubileum vieren. Dus wat dat betreft gefeliciteerd onze zustervereniging Denemarken. Tarek van Ellemoze is een moderne hengst met een jeugdige opdruk, goede bovenlijn en ruim voldoende ras. Draf heeft ruimte en souplesse, waarbij het achterbeen misschien een fractie sneller kan aantreden. De galop is fijn gesprongen met veel lichaamsgebruik. Tarek heeft gisteren aan de hand een aansprekende presentatie laten zien. Hij is vooral interessant door zijn lage verwantschap van 16,5%. In de moederlijn 3 preferente merries op een rij, met als grootmoeder de bekende fokkende merrie Jijke van Friesburg, waar ook veel panhuispaden uit voortkomen. Tijdens het verrichtingsdirect is zijn bewegingsloop met het voorbeen wat een aandachtspunt. Hij zal zich in Ermelo waar moeten maken. Gefeliciteerd! En dan gaan we nu naar Urbanus K. De Andries uit de Rindertmoeder. Hengst die ook goed in het model staat. Correct van bouw en veel ras. Kruis iets hellend. Zijn draf was zeer goed. Met veel techniek en een goede lichaamshouding. Veel buiging in het achterbeen. Dat misschien een fractie sneller en wat iets meer kan ondertreden. Aan de hand toonde hij heel veel balans. Urbanus komt uit een goed fokkende stam. Heeft een fokwaarde van 105 en een sportindex van 102. Moeder Rijnsk heeft een krootmerrie gefokt en nu ook 2 veulenboekhengsten op een laag aantal paden. Het lijkt goed. Wij proberen hem graag uit. Gefeliciteerd. En dan komen we nu ook bij de hengst nummer 81, Teun van Henswoude, een Jisse uit den Heinze. Teun van Henswoude is een zeer jeugdige, mooi gelijnde hengst. Heeft zich steeds goed gepresenteerd en een sterk punt voor hem is het gebruik van het achterbeen dat met veel buiging en kracht heeft. Kan daarbij iets meer schoudervrijheid tonen. We hebben wel wat bemerkingen op zijn Franse voorbeenstand en ook over de bewegingen daarvan. Dat zullen we dus tijdens het verrichtingstraject ook extra aandacht aan besteden. Fokwaarde van 104 en een sportindex ook van 104. Dat spreekt in zijn voordeel. Moeder is preferent. Grootmoeder is wel stamboek. Fokt overigens goed met 3 sterren, waarvan 1 ook alweer preferent is. En daarvoor zit weer preferent bloed. Vader Jisse maakt deze hengst interessant. En ook met de moeder van Heinze. En daarom hebben we ook gekozen om deze hengst de kans te geven. Waarbij dan de beenstand en de bewegingsafloop belangrijke aandachtspunten worden tijdens de verrichting. Gefeliciteerd! En dan kunnen we weer bij, ik hoop dat ik het goed zeg, Versaze Birkemoze. En dan zijn we weer bij onze Deense vrienden die hier hun tweede vertegenwoordiging aanwezig zien. En Versaze Birkemoze is een stoere, indrukwekkende verschijning die veel jeugd uitstraalt. Prachtig in het model staat met mooie lange lijnen. Zijn presentatie maakt steeds indruk. Goede galop en zeer aansprekend in draf, waarin de hengst veel techniek toont en veel schoudervrijheid. De stap kan wat ruimer. Versaze Birkemoze heeft hoge fokwaarde en een aansprekende sportindex van 104. Komt weer uit de bekende Namkelijn, waar we net ook al nummer 2 uit voortkwam. Gefeliciteerd! En dan komen we nu bij nummer 129, Tjabe van de Dembro Stables, een Tjalle Keteunis. Tjabe van de Dembro Stables is een zoon van Tjalle die heel mooi van model is. Heeft een moderne opdruk. In de kooi voelt zich gemakkelijk galop en zijn formidabele draf. Met veel gedragenheid, techniek en lichaamsgebruik. Gisteren ook een hele mooie presentatie waarin hij zeer correct werd voorgesteld. Vanuit rust en mooi inhoudend in de wendingen. We hebben ervan genoten. Tjabe komt uit de preferente merrie van Teunis. Heeft een goede fokwaarde van totaal 107. Naast een sportindex van 102. Op dit moment vonden wij het totaalbeeld van de hengst compenserend ten opzichte van de stap.
Hij zal het in Ermelo waar moeten maken. Gefeliciteerd. En dan komen we nummer 140. Tinus, dat is een Tjalakitsjaat. Tinus verraste ons steeds weer door zijn optreden. Met veel ras, goede bouw, sterke bovenlijn, iets hellend in het kruis. In de kooi toonde hij een goede glop met mooie overgangen. Hij beweegt met balans en draging, waarbij hij iets meer schoudervrijheid kan laten zien. De moederlijn kan predicaatrijker. Met de opbouw van de vader Sjaat en Adel is de totale fokwaarde van 104 niet erg hoog. Zijn eigen presentatie heeft de doorslag gegeven voor zijn aanwijzing. En in Ermelo zal hij dit waar moeten maken met een goede verrichting. Gefeliciteerd. Mooie toelichting van Harry Draaier, dames en heren, bij deze eerste groep hengsten. We willen graag de fokkers en eigenaren uitnodigen in de piste te komen. Gaan de linten aanhangen en een bloemetje uitreiken. Het moment van de fokkers en eigenaren is aangebroken. Kom erbij. We beginnen vooraan met keien, gefokt bij KOH van Dalen en mevrouw W. van Dalen. Slot in Wittelte. Eigendom van Pieter Okkema, Witmarsum. Peter Bazuinen, dames en heren, treedt naar voren om het KFPS-bestuur te vertegenwoordigen. Samen met onze vicevoorzitter Gerald Pots. Sineke Mekkers, nieuw bestuurslid bij het KFPS, komt binnen. Als eerste hulde dus voor nummer 2, de hengst Keien, geboren in 2011. En daarnaast staat Rinse H, nummer 18, fokker-eigenaar WHP Hendricks in Reuzel. Gaan we naar 24, Sake, geboren bij H. Sigma, Morweg, Kloosterschool. En in bezit van AAM Does in Leiden. Een huldiging van de nummer 41, Ties van Bartlehiem. Gefokt bij D. Visser de Vries in Wiens. Willy Visser in Spier. Eigenaren. Daarnaast de Tjeerd van Gorsveld, nummer 46. Gefokt bij FH ten Breteler in Hengevelde. En in bezit van A. Thomassen in Lunteren. Gaan we naar de mensen achter nummer 59, Vorst van de Heemstede. Fokkerseigenaren JGP Lanser in Houten. En ze zijn er. Dan naar nummer 67, Tarok Ellemoze. Gefokt en in bezit van H.N.J. Jurgensen uit Noordborg, Denemarken. Daarnaast Urbanus K. Fokker-eigenaar H. Kuiper Oosterend. En dan zijn we bij Teun van Henswoude. De familie Bauma is erbij betrokken. Germ Aarse Bauma, Aldeborn, fokker en eigenaar van Teun van Henswoude. En de jeugd is erbij. Mooi. Mooi plaatje. Daarnaast zien we nummer 98, Versace Birkemoze. Lisbeth Schachtschabel uit Tiekup, Denemarken, fokker, eigenaresse. Wonderful result for Denmark. En dan 129 daarnaast. Tjabe van de Demro Stables, gefokt en in bezit van de Demro Stables in Mierlo.
En tot slot in deze eerste groep nummer 140, Tinus Fokker, eigenaar PLM Geerts in de Martel. Nou, onze fotografen die maken de mooiste plaatjes. Hulde van het jurykorps. Harry Draaier, Jaap Boersma, Frank Jespers, feliciteren. Nou, de laatste plaatjes worden hier geschoten. Prachtige groep jonge hengsten, dames en heren. Mooi toegelicht door Harry Draaier. Met alle ins en outs over de hengsten. En veel succes richting het Centraal Onderzoek in Ermelo. Zo langzamerhand, en beginnen we vooraan weer, gaan de mensen achter deze hengsten de baan weer verlaten. Ja, de bloemen mee. Fokkers-eigenaren, mag ik u weer verzoeken om de baan vrij te maken. Zodanig gaan ze er allemaal in stap uit. De komende hengsten nog 1 keer binnen 1 ronde draf voor een slotpresentatie. Thank you all for being in the arena. Thank you. But would you please leave the arena now? En Harm van der Meulen heeft de regie. Harm die gaat alles zodanig in beweging zetten. Ah, mooi. Oké, Harm, ik denk dat we kunnen. Eén stap eruit. We houden het nog even rustig, dames en heren, want we willen alle ruimte geven aan de hengsten om zich nog 1 keer te laten zien. Zodat we komen 1 voor 1 nog een keer terug. 1 ronde in draf. Beginnen we met nummer 2. Keijen de Dries Malveitse. Uit de jaargang 2011. Interessante hengsten, dames en heren. Aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Nog 1 keer laten ze zich in draf zien. Keijen, nummer 2. Dries Malveitse.
En dan nummer 18. Rinse H. 18 will be the next one. Rinse H is van Norbert 444 maal Felle 422. En dan gaan we naar 24. 24. Sake. Sake van Sipke 450 maal Jasper 366. En 40 nu. 41. Ties van Bart Lehiem. De Fabe maal Karst. Zes en 40 nu. 46. Tjeerd van Gorsveld. En Tjeerd is een zoon van Onne maal Beert. En de volgende, dames en heren, 59. Vorst van de Heemstede, Beert maal Its. En 60, 67, Darok Ellemorze. Anders maal Anton. En 70, 72, Urbanus K. Zoon van Andries maal Rindert.
81 nu, 81. Teun van Hens Woude. Jisse 433 maal Heinze 354. En 90 nu, 98 Versace Birkemoge. Is van Norbert 444 maal Jasper 366. ...129, 129, Tjabe van de Demro Stables. Tjabe, een zoon van Tjalle 454, maal Teunis 332. Daar is die, Tjabe van de Demro Stables. En de laatste in de eerste groep, nummer 140, 140, Tinus. Hou vast. Tinus van Tjalle 454 maal Sjaard 320. Prachtige presentatie, dames en heren, van de eerste groep hengsten. Aangewezen wordt centraal onderzoek van dit jaar. En dat betekent dat we doorgaan met de keuring van de stamboekhengsten van 13 jaar en ouder.